Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Dit is Zeeland Nu, het nieuws van vandaag van zondag 24 augustus. Midden in IJsendijk is vanmiddag brand uitgebroken in een loods. In de loods stonden 2 campers. De brandweer kwam ter plekke en schaalde op naar een grote brand. Straten in de omgeving werden afgesloten en in IJsendijk hing volgens een inwoner een rubberstank. Rond 4:15 is het sein brandmeester gegeven. Gisteravond woedde er ook een grote brand op bedrijventerrein Arnestein in Middelburg. 2 vrachtwagens en een container stonden volledig in brand en waren niet meer te redden. Hoe de brand precies is ontstaan is nog niet bekend. Het waterschap doet onderzoek of er mogelijk brandstof van de vrachtwagens met het bluswater in het riool terecht is gekomen. De zomertortel wordt met uitsterven bedreigd en Zeeland is het belangrijkste leefgebied van deze kleine duif. Daarom is ecoloog en torteldeskundige Jennifer Vreugdehil een reddingsactie gestart om het leefgebied van de zomertortel te verbeteren. Het gaat echt slecht met de zomertortel. Die staat inmiddels nu op de rode lijst als kwetsbare soort en het gaat ongeveer 96% achteruit sinds de jaren 90. Hoe komt dat? Het is een internationale en heel complex probleem, met onder andere jacht natuurlijk. Maar in hun broed- en winteringsgebieden dan verliezen ze ook heel veel habitat. En ook hun voedsel, dat ontbreekt nu steeds meer. Dat komt heel vaak in Zeeland, dus in de intensivering van de landbouw. Wordt dus heel veel heggen, hagen, onkruid nu uit het landbouw gehaald. Daarom heeft Vreugdehil sinds een aantal jaar een belangrijke missie. Ik wil heel graag de zomertortel een beetje in de spotlight krijgen. Dat meer mensen weten dat het vroeger een heel algemene soort was. Terwijl er zijn best makkelijke dingen die je kan aanpassen. Of aan je heggenbeheer, of een oude boom laten staan, of een graan gaan planten. Wat een groot verschil kunnen hebben voor dit soort. Het is ook voor de natuur van belang dat de zomertortel wordt beschermd. Die zijn een heel belangrijk onderdeel van de biodiversiteit hier in Zeeland. En daarnaast heel veel van wat ze nodig hebben draagt ook bij in de algemene biodiversiteit. Weet je, heel veel andere dieren en vogels en insecten hebben ook die kleinschalige landschap-elementen dan ook nodig. De Zeeuwse variant is in opmars, maar kan nog wel wat meer bekendheid gebruiken. Daarom slaan 4 wijnboeren de handen ineen om de Zeeuwse wijn te promoten. Om Zeeland op de kaart te zetten als wijnprovincie. Als de een het goed doet, dan doet de ander het ook goed. We versterken elkaar op die manier. Het 3-daagse wijnfeest in de Lasloods in Vlissingen heeft de primeur. Bezoekers kunnen bij deze stand de verschillende Zeeuwse wijnen proeven. Hoe smaakt die voor jou? Heerlijk. Het is echt wel Fransachtig lekker, zeg maar. Een beetje een ziltige smaak. Juist door die ziltige smaak onderscheidt het Zeeuwse wijntje zich van andere wijnen. En dat komt gewoon door de zeewind die we hebben. Dat maakt niet alleen dat je het mooi kunt drinken op het terras, maar het past ook geweldig bij eten. De wijnboeren denken erover om de Zeeuwse wijnen in de toekomst ook buiten de provincie samen te promoten. Er wordt zelfs al gesproken over een Zeeuwse wijnreis. Zo'n 70 mensen schoven vanochtend aan bij de brunch van de Gildefeesten in Sluiskil. Een soort traditie. Het hoort erbij. Je gaat vrijdagavond en zaterdagavond naar de Gildefeesten en op zondag gewoon gezamenlijk aan de brunch. Ook was er vandaag een bingo, muziek en een braderie met rommelmarkt. Het is eigenlijk doen voor het dorp, maar mensen van buiten het dorp komen ook hierheen. Want het is, Gildefeesten is gewoon een trek in heel de omgeving. En dat houden we al 43 jaar vol. Gewoon echt genieten. Voor de Sluiskillenaren blijft het een echt dorpsfeest waar een jaar lang naar uit wordt gekeken. Gezellig muziek, drankje. Verbondenheid met het dorp, gezelligheid. Veel vrienden zien, veel oud-Sluiskillenaren die hier niet meer wonen. Die toch nog even langskomen. Bijkletsen. Gezellig. Ja, dat. En feesten vooral. Aan het einde van de dag worden de feesten afgesloten met het volkslied van Sluiskil. We begonnen vandaag met flinke opklaringen en een blauwe lucht. Maar in de loop van de dag kwam er ook af en toe wat bewolking voor. Maar dat deed niks af aan de zon, want die had vandaag de hoofdrol. Met daarbij een temperatuur van 20 tot 23 graden.
Vanavond blijft het nog lang vrij zonnig. Vannacht hebben we af en toe wat wolkenvelden en zakt de temperatuur naar ongeveer 10 tot 15 graden. Morgen komt de wind uit een oostelijke richting en is zwak tot matig. En opnieuw is het zonnig met later op de dag ook wel wat bewolking en maximumtemperaturen van 23 tot 26 graden. Dan volgende week, dinsdag, wordt de warmste dag van de week. We hebben dan een maximumtemperatuur van 27 of 28 graden met een zwakke tot matige zuidoostenwind. De dagen daarna is er steeds meer kans op enkele buien en leeft de temperatuur geleidelijk in naar 23 tot 25 graden. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht van deze zondag. Voor het laatste nieuws kan u natuurlijk ook altijd nog terecht bij ons online, omroepzeeland.nl en natuurlijk ook op de app. Voor nu nog een hele fijne zondagavond.